Ik heb een mening, hè, lieve mensen. En ik heb gekeken naar het nieuws wat er in Suriname speelt op dit moment. Ik heb ook gevraagd aan mensen in mijn omgeving: waar willen jullie dat ik het over ga hebben? En kijk, ik heb dan mijn beste vriend Cloud AI gevraagd van: goh, vertel me even wat er op dit moment het belangrijkste nieuws is in Suriname. En dan komt er een woord voorbij en ik ga het proberen uit te spreken. Chikungunya. Chikungunya. Een ziekte, veroorzaakt door muggen. Er is een enorme wateroverlast in Suriname op dit moment. Ik heb vandaag op Facebook beelden gezien van SUV's die door het water heen rijden, maar echt het centrum van Paramaribo. En dan lees ik in de nieuwsberichten, een crisiscommissie in 2026. Really, een crisiscommissie. Want ja, mensen hebben zelf een sluisdeur open moeten maken omdat die sluiswachter te laat kwam. Ik heb begrepen, die mensen worden niet op tijd betaald. Ze krijgen weinig betaald. Er is daardoor ook een tekort aan mensen. Ja, ik snap het. Ik snap het allemaal. En nu komt er even wachten hoor, ik ga er even doorheen. Er komt een meerjarenplan. Nu, in 2026, een meerjarenplan. En kan je me alsjeblieft even uitleggen hoe het kan dat Suriname, die zulke banden heeft met Nederland. Nederland, oh, het land van watermanagement. Ja toch? Watermanagement. En Suriname kan niet vragen of Suriname kan niet krijgen. Suriname kan niet even in gesprek gaan met het land, Nederland, waar watermanagement gewoon bovenaan staat. Sorry, I don't get it. Really. En dan vaccinaties. Oh, ja, anode. Hoe bedoel je? Je hebt te weinig vaccinaties in huis voor Suriname. Dus ik ben nu een toerist. Ik krijg het advies. Je moet je vaccineren wanneer je naar Suriname gaat. Mind you, was vroeger helemaal niet zo, maar nu wel. En ik als toerist heb dus toegang tot vaccinatie. Maar in Suriname zelf is het moeilijk. Oké. Ik denk dat ik mijn punt heb gemaakt en ik denk dat ik even ga spreken tegen de overheid van Suriname. Doe je ding! Ja, doe je ding. Een andere overheid waar ik tegen wil spreken is de overheid van Nederland. Ja, ik heb mijn nieuws gekeken. Ja, het ligt hier. Maar ik ga niet al deze tekst oplezen, want ik heb gewoon mijn mening en die staat meer. Mijn mening is meer dan wat hier staat. Want we hebben het over een VN-resolutie. Ja, Ghana, jullie hebben zulk fantastisch werk verricht. Echt fantastisch werk. En dan wordt die resolutie behandeld. En dan zijn er iets van 53 landen die zich van stemming onthouden. En daar zit Nederland bij. 123 landen stemmen voor.